gewoon heel moeilijk om te accepteren dat mijn leven gewoon voor altijd oor zou wezen en net meer zou wezen zoals het weer. Op 23 juli verloren het leven van de 18-jarige Fabienne Boonstra van de Harkema. Ze kreeg een scooterongeluk en het wie gauw duidelijk dat het goed mis wie. Ze werd opgebracht naar het UMCG in Grace en bedarde daarna in een rollercoaster. Operatie op operatie. Als operaties die het fout die en fout die en op een gegeven moment denk je wel van jee, maar komt dit überhaupt ooit nog wel goed? Dit is een huidtransplantatie, die had ze hier afskaafd en erop dien. Dit is een huidlap, die had ze daarheen getransplanteerd uit dit bovenbeen. Op een gegeven moment ga ik zijn van amputeer mijn voet maar, want ik heb toch de hele tijd verkeerd, dus ik ben er helemaal klaar mee. Hou je hem er dan maar aan, dan ben ik er vanaf en dan kan ik weer verder. Want ik weet net hoe vol ik aan om mijn voet haal. Als ik alleen nog maar een beetje rennen kan, dan ben ik mijn prothese volle beter aan, dacht ik. Fabienne krijgt verskate botinfecties en moest uiteindelijk haast 10 keer opereerd worden. Oh ja, zo, daar ben ik in mijn grens. Die mes is het alle botst, hè? Ja. De hoen. Zo'n 9 weken lang verbloot Fabienne voor een groot part op de bernenafdeling van het UMCG. En daar zocht ze mij mooie ondenkens op weerom. De jouws die volle meer aandacht en dus volle leukere dingen. Ik ben wel naar de bioscoop geweest in het ziekenhuis en gewoon speeltjes doen. En op de volwassen afdeling, ja, komen ze eigenlijk ook net bij die, ze letten die meer alleenig. Dus dan viel ze ook volle meer alleenig. Dat had gewoon zo'n ontzettend warm bad van ons geweest. En ik van haar en de tiert en al die, het ben de lietse denkjes, maar ik wil ze zeggen gewoon even dat ze er doorheen ziet. En hier dan een tiert van haar. En wat Fabienne ik zei, natuurlijk had ze nou een schofje op een volwassenenafdeling lezen, maar en voor de zwaar niks te zeggen, ja, wie dat ik goed, maar doe verneemt gewoon dat verschil, dat even die extra handen en die extra tier die ze op kinderafdeling aankennen, dat is gewoon zo belangrijk. En dat bracht mem en dochter op ideeën. Fabienne kent meer als wat dokters en ik haar zelfs ooit tocht hien. En daar wil ze wat bij doen. Tiere, mij haar mem zal ze in oktober de 4 mijl van Grace rennen. Mijn arts die me opereerde had, wist ik sowieso al dat hij dat deed. Maar ik had net verwacht dat ik dat zou doen, omdat ik heel net goed het rennen zou kennen en zo. Maar toen wie me de laatste toen weer zo verbaasd hoe goed mij begang. Dus toen had hij zei, als mij was doen, dan scroll ik die in en dan dat is gewoon mij. Toen dokter Ipmaus u haar vregen van die 4 mijl, nou, eerst een beetje sceptisch, maar goed, hoe mooi is dat om dat als vooruitzicht te hebben. Van, goh jongen, dat ondanks alles, want ik we hadden er zo tegenbij geweest dat die voet eraan ging. Dus ja, dat bleef gewoon heel bijzonder. Dat bleef gewoon heel bijzonder. Ik had er wel zin in, omdat ik, ja, het is gewoon inderdaad een doel was bij Heljekerst en dan gewoon om weer verder te komen. Fabienne en haar mem rennen op 13 oktober de 4 mijl. Ze sammelden ontiti het geld in troch het verkeepje van kwot en een GoFundMe-actie. En dat alle jaren voor de bernenafdeling van het ziekenhuis.